Boete breng grine cheese, wat dat net sissekin is geen oprochte Friesk. De naam is Frank van Dam uit het mooie Friesland. Ik kom niet uit Friesland, ik ben geboren getogen in Hoorn en daarna naar Gelderland verhuisd. Mijn vader is dominee, dus we moeten om de 7 jaar ongeveer verhuizen. En rond de 7e dus hier in Friesland. Mooi rustig, lekkere nuchtere mensen vergeleken met het midden van het land. Ik reis dus heel vaak rond, dus zo vaak ben ik niet meer in Friesland. Maar wat ik van de afgelopen jaren heb gemerkt is, mensen zijn dus echt heel erg nuchter. Beetje die boerenvibe voel ik ook wel hier. Ik zie ook mensen met klompen lopen. Ik heb zelf daar klompen staan, maar dat doet super veel pijn. Ik weet echt niet hoe die mensen dat doen. Dus het is een soort van eigen cultuurtje in Nederland, wil ik het eigenlijk bijna wel noemen. Ik heb anderhalf jaar gewerkt voor Harm, dus geen stage, niet via een opleiding of zo. Harm woont hier ook in Friesland, goede YouTuber vriend van mij. 200 video's gemaakt, €25 per video. Maar ik heb veel geleerd en via daar dacht ik van hé, ik wil dit ook gaan doen. Ik ben ongeveer een maand geleden naar La Rinconada geweest. Dat is de hoogste stad van de wereld in Peru, op 5100 meter. Zuurstof is daar 50%. Ik had bijna geen acclimatisatie. Mijn ouders worden dan soms ook wel een beetje boos op mij van hé Frank, wat ben je nou weer aan het doen? Maar ik leef nog en ik hoop nog voor 80 jaar te leven. Ik investeer ook best wel veel in mijn video's, mogen jullie best weten. Het is meestal altijd rond de 2 tot en met €10.000 per video om alle veiligheid en zo te waarborgen. Ik ben een one-man team. Ik edit zelf, de thumbnails doe ik zelf, de productie doe ik zelf. Alleen ik heb wel een management die regelt alle deals voor mij. Op die manier red ik me wel. Mijn favoriete video is toch wel de 7 dagen alleen eten wat ik vang in het Amazone regenwoud. Ik heb daar gewoon een random jaguar skelet opgegraven met oude stenen van oude tribes die daar hebben geleefd. Met allemaal reliefen erin die ze daar hebben getekend. Dat is gewoon super vet. Bullet end op mijn huid gehad. Dat soort shit. Dat maakt bijna niemand mee. En daar kik ik op of zo. Dat vind ik gewoon fucking vet.